Deze nieuwsuitzending is speciaal voor mijn trouwe kijkeraars. Ik heb er weer een abonnee bij gekregen en dacht ik, ach Ern. Nou, nog eentje dan. Nee, ik ben niet van YouTube af. Ik ben bezig om hier thuis iets te gaan doen. Ik ben die commentaren op YouTube, ben ik beu. Ik heb er geen zin meer in. En dan kan je zeggen, Perry, maar dan moet je hier niks van aantrekken. Dit zijn mijn mensen, die zijn niet goed bij hun hoofd en zo. Ja, mijn punt is, ik kan er niks aan doen. Ja, je kan niet aan iedereen blok of zo. Maar ja, je blijft maar bezig, man. En wie heb je geblokt? Weet je, nou ja, kom er maar eens achter, joh. Terwijl als ik vanuit mijn eigen woning het doe, joh, dan krijg je een IP-number blok. Nou, dan ben je echt een bok. Los ervan dat ik thuis nog niet ga beginnen met een commentaarsectie, dat komt nog wel. Maar die komt ook nog wel. Sterker nog, je mag zelf ook gaan posten. Ja. Dus vandaar, daar ben ik over aan het nadenken. En voor de rest zit ik te kijken naar de blauwe tijger en Weltschmerz en Huigplug. de buitenparlementaire onderzoekscommissie. En net zat ik te kijken naar, wat was er nou wat net aan zat te kijken? De Nieuwe Wereld of zo? En die hadden het dan over die corona-onrechtvaardigheid. Nou, ik zeg je, er is geen corona-onrechtvaardigheid. Er is zwendel. En waar je nu naar kijkt, dat is Open Office. En dan heb ik het nog even weer een keer opnieuw voor alle zekerheid op een rijtje gezet. Je ziet hier een kolom met de jaren sinds 1995. En mijn dochter vraagt dan gelijk, waarom 1995? Wat is er toen gebeurd? Nou, niks bijzonders, maar dat is het oudste jaar of langst geleden jaar dat je de cijfers van het CBS kan opvragen waar het gaat om het aantal overleden mensen. Dus dat gaat niet verder terug dan 1995. Het CBS, dat is denk ik in de zomer van 1994 hadden ze voor het eerst een computer. En ja, gelukkig in 1995 waren ze live. Ja, weet je veel. Je maakt er maar een grapje bij, toch? Ja. Maar je kan dus niet verder terug dan 1995. Vind ik erg vreemd. Waarom niet 1895? Ja. Dan is de tweede kolom is het aantal inwoners in Nederland. En dan zie je gelijk al een opmerkelijk iets. Dan van 15,5 miljoen, 15,5 miljoen, naar 17,5 miljoen. Jo. En we weten ook dat het aantal Nederlanders, dat is met een derde afgenomen of zo. Want er is maar 1,3 kind per vrouw. Dus dan gaat het er iets van 30% af. 20%. 30%. Kijk, als je 2 kinderen hebt per vrouw, dan blijf je mooi op niveau. Nou ja, 2,1 kind moet je eigenlijk hebben. Maar 2 en een beetje kind per vrouw. Dan blijf je lekker stabiel. Nou, wij zitten op 1,3. Dus tel uit je minst. Dus hier in Nederland zijn heel wat mensen van buiten naar binnen gekomen.
En kijk je dan naar het aantal overleden mensen in 1995, dan zijn er toen 13.500, 136.000 mensen overleden. En nu 169.000 mensen. Hoe denk je? Hoe, er zijn veel meer mensen dood gegaan dan in 1995. Ja, maar... daar komen we ze dadelijk nog even bij. Nou, dan heb je van het CBS die categorieën onder de 65 overleden. En dan 65 tot 80. En dan heb ik hier, die vind ik ook wel leuk, alles onder de 80 is even... Die heb ik er zelf bij gezet, hoor. En boven de 80, dit komt van het CBS. Die heb ik allemaal gekopieerd en geplakt. Maar inmiddels heb ik ook geleerd dat ik dat de vorige keer heel erg onhandig deed. En nu staat het er beter in. Nou, dan heb ik hier twee controlekolommen. Waarbij ik eventjes controleer, deze bijvoorbeeld. Dat C2 min D2 min E2 min G2, dat is deze formule. Ja, die moet op 0 uitkomen. Want C2 is het totaal hier. En dan gaat deze eraf. Die eraf. En die laatste gaat eraf. Dan moet je op 0 uitkomen. En dit is ook nog een controle. Namelijk dat je neemt dat totaal weer, die C2 die hier staat. En dat trek je vanaf onder de 80 en boven de 80. Maar die moet dus op 0 komen. En het klopt dus. Dan heb ik hier de jaartallen nog even herhaald. En dat is om de grafiek te gaan maken. En hierachter, daar staan de percentages. Maar die heb ik er keihard als getallen teruggeplakt. Dus de formule, die kan ik je niet tonen. Maar het is vrij simpel. Je neemt... Dus in totaal in 1995 zijn 136.000 mensen overleden. Er woonden 15,5 miljoen mensen. Dus is er 0,876% overleden. Heb je? En dat dan ook voor die andere categorieën. Onder de 65, 65 tot 80, onder de 80 en boven de 80. Komt alles goed. Dan maken we nou even het grafiekje. En het grafiekje heb ik gemaakt van de percentages. Want je moet rekening houden met de groei van de Nederlandse bevolking. Want die is aanzienlijk geweest. Nou, en kijk je naar de percentages. Er zijn die blauwe vierkantjes. Dat is het totaal. En dan zie je dat het totaal percentage mensen dat overlijdt, dat... Ja, ik zie er niet echt wat aan. Het is wat meer, het is wat minder. En je ziet nu in 2020 dat daar een plop... Er zit een uitschieter omhoog. Hè? Hey, denk je, dat is de corona-epidemie. Pandemie. Nee, dat is niet helemaal zo. Want als je kijkt naar de rode diamantjes. Ik hoop dat je dit kan zien. Kan ik er een klikje op geven? Dan moet niet kapot gaan, maar misschien kan je dit niet zien. Maar dat zijn deze dingetjes dus. Dit is de leeftijdscategorie onder de 65. Nou, daar gaat het sinds 1995 uitstekend veel beter mee. Het gaat eigenlijk hartstikke goed. Onder de 65. Gaat prima. Nou, dan pakken we er nog eens eentje uit. We nemen die boven de 80. Dat zijn de zwart, die donkere driehoekjes hier. Pijltjes naar rechts, driehoekje naar rechts. Die. Dat is boven de 80. Nou, daarvan zie je dat dat aantal mensen... Het overlijdt boven de 80, dat is behoorlijk aan het stijgen. Dan kun je zeggen, ja, maar dat mag niet, Perry, dat mag niet. Dat is afschuwelijk. Nee, dat komt omdat mensen ouder worden. En wat je dan ziet,
is dat in die categorie van die ouderen, die dus op steeds latere leeftijd, of dat de mensen steeds op latere leeftijd overleden, dat er steeds meer mensen in de categorie boven de 80 komen. Die de pijp uitgaan. En dan zie je hier een behoorlijke jump. En die is samen met deze, van onder de 80, daar zie je het ook. En bij die gele zie je het ook. En die gele, dat is 65 tot en met 80. Ik ga er ook nog wel eentje maken met de mensen van 65 jaar en ouder. Dan zie je het denk ik ook wel goed. Ja, het fenomeen is, mensen worden steeds ouder. Dus, het daalt het percentage mensen per jaar wat op je op jonge leeftijd overlijdt. Want iedereen wordt steeds ouder. En dat is een duidelijke trend. En waar je dus mee zit, is die gele driehoekjes omlaag, hè, deze. Dus 65 tot 80 jaar. Hè. Daar zie je zo'n hupje in. Dan moet je het hier even voorbij kijken, want dat is een. En die is onder de 80. Dat is een optelsom. En dan zie je hier ook dat hupje. En waar komt dat hupje vandaan? Nou, uit die gegevens van overledenen per week. Hè? Ja, dat hupje, dat komt van week 12 tot en met week 19. Dat is het hupje. Toen iedereen zich helemaal het leplazerus schrok. Van wat nou, de café sticht? Dat meen je niet. Dat meen je niet. Door eerst mocht je er al niet roken. Nou, toen kwam 60% uiteindelijk al niet meer. En nou moeten ze helemaal dicht. Dus met deze corona toestand. Dit is een zwendel. Ze hebben ons heel erg bang gemaakt met helemaal niks. Ja, met het sluiten van de kroegen. En hoe noem je dat? Ja, sperbetsiak. Daar hebben we nu avondklok. En gebiedsafsluitingen. Ja, anders gaan we allemaal dood. Het is een verschrikkelijke criminele operatie dit. Een enorme omvang. En ga nu niet zeggen wat men zo plachte te zeggen na die aanslagen van 11 september. Van ja, maar als dat een complot is, dan hebben er heel veel mensen aan meegewerkt en dan heeft niemand uit de school geklapt. Nou, dat geloof ik niet. Nee, en dit geloof je wel? Van er is een coronapandemie. Dus in 2009, met die varkensschip. Toen heb ik op YouTube een getuigenis gevonden. Van jawel, een non. Een Spaanse non. En die was afgestudeerd als een medisch dinges analist. En toen ingetreden in de orde. Maar die wist, die wist er nogal wat van. En ik weet er ook nogal wat van. Niet zoveel als een chemisch analist, maar ik weet wel wat titreren is. En die hield zo'n verhaaltje voor een camera. Zo heel eenvoudig. Niet voor de tv of zo.
En dan legden ze uit dat het begrip pandemie, wat mogelijkheden geeft aan een overheid om behoorlijk in te gaan grijpen. Maar dan moet je dus weten, wanneer is er sprake van een pandemie? Nou, voordat je die varkensgrieptoestand kreeg, hebben ze bij de Verenigde Naties de inhoud van de betekenis van het woord pandemie even aangeschroefd. Of beter gezegd, een beetje losser gemaakt. Laten we voor alle zekerheid er ook maar van uitgaan. Dat je moet voorkomen is beter dan genezen. Dus ja, je moet er vroeg bij zijn hoor, bij zo'n pandemie. Anders gaan we allemaal dood. En die Spaanse non, die zei met haar droge ogen. Ja, er wordt nu gesproken over een epidemie of een pandemie of whatever. Maar dat is het helemaal niet. Niet volgens de definitie. Ja, die ooit was afgesproken. En dat klopt allemaal. Je kan het nazoeken. De definitie van het begrip pandemie is even goed aangepast. Dan lopen 3 mensen met een snotneus door de Kalverstraat. Nou, huppakee, alle winkels dicht. Want anders gaan we allemaal dood. En de moraal van het verhaal is dat wij ons makkelijk bang laten maken. En dat moet je niet doen. Gewoon niet bang zijn. Er is geen pandemie. Er is helemaal niet een situatie waarin we allemaal doodgaan. Er is een situatie waarin we steeds meer oudjes krijgen. En als je dan zo heel hard boe gaat roepen, dan gaan die oudjes dood van misère. Well, het is toch al niet makkelijk om. Het is allemaal zo normaal tegenwoordig dat je hebt een gezin en in Zoetermeer-Zuid. En dan gaat je middelste dochter, die gaat studeren in Groningen. En die oudste, die gaat niet studeren, maar die heeft al gelijk een baan in Harlingen. Dat is leuk. En dan ben jij 80. En wat gaan we dan doen? Wie neemt jou in huis? Nee, dan moet je naar het bejaardentehuis. Dat is al helemaal niet leuk. Ja, ik kan zeggen, ja, daar moet ik er niet over zeuren, want ze is er tegenwoordig nu eenmaal. Ja, dat begrijp ik wel. Het is niet leuk. Mijn grootouders, die hebben thuis gewoond. Die hebben helemaal nooit een bejaardentehuis aan de binnenkant gezien. En mijn opa, die is 83 geworden, van mijn vaders kant. En zijn vrouw, 90. Nou, die hebben geen bejaardentehuis aan de binnenkant gezien. Eén. Die werden ook zo'n beetje wekelijks. Want iedereen woonde in de buurt. Dus ja, dan heb je toch geen hulp nodig? Dus de ene dochter die deed de boodschappen en die andere dochter die kwam stipt elke zondag. Zondag en dan een beetje kletsen, een beetje helpen zo. En dan samen eten en dan ging ze weer naar huis. Dus mijn oma had iedere zondag bezoek. Kijk, dat is een ander. Kijk, dan kan je ook lekker oud worden. En dan kan je nagaan. Die mensen die niet zo gezegend zijn. En die zitten in zo'n bejaardentehuis. En dan, ja, maar als je anders ga je allemaal dood. En die krijg je geen bezoek meer. Nee, dan hebben we die mensen dan nog over. Ja, dan gaan ze dood. Ja, ga dan maar dood.
Daar heb ik er ook geen zin meer in. Dat krijg je dan. Je kan rustig stellen dat Mark Rutte en zijn boevenbende, dat er op palje, dat heeft een aantal bejaarden van ons vermoord. Het enige dat je er tegenin kan brengen, van ja, nou, die mensen waren gezien de verwachtingen toch wel de pijp uitgegaan. Nu hooguit, wat is het, als ik het zo'n beetje gok. Ja, ze zijn hooguit 2 jaar eerder overleden. Dus joh. Dan heb je ook gelijk. Maar je hebt wel even het leven van een aantal mensen met een paar jaar verkort. En volgens mij is dat moord. Is dat... Hier moet je denk ik mee beginnen. En niet lullen over aerosolen. Of kletskoek over de mogelijke werking van het AstraZeneca vaccin. Wat dan beter is dan dat van Pfizer. Nee, want er is helemaal niks aan de hand. We worden steeds ouder. En sinds wanneer is dat een probleem? Eerst gaan we lopen janken. Ja, vroeger, hè, toen werden mensen niet eens 40. Ja, en nu worden we ouder dan 80 en dan gaan we daarover lopen janken. Waar zijn we mee bezig? En de groep onder de 65, die heeft een keurig dalende trend. Een niet of nauwelijks meer doden. Vergeleken met vorig jaar. Het is een duidelijke trend omlaag. Dus ja. Wat klagen wij? Deze coronazwendel, dat is een zorgvuldig voorbereide operatie. En die varkensgriep, de Mexicaanse griep en dan ook nog die ebola. En heb je ook nog SARS, heb je ook nog gehad, dacht ik. En meer met andere dingen. Ze spelen met onze fantasie. En bedelven ons onder porno. Om ons af te leiden. Mijn dochter die vertelde niet lang geleden tegen mij dat ze, het was denk ik al 19 of zo, of 20 of zo. Oh, zei ze, pap, was zo leuk. Je had afgesproken met al mijn vriendinnen van middelbare school of zo. Ja, ze hebben met z'n allen bij elkaar gekomen. En hebben in 1 avond tijd alle afleveringen van Totally Spies gekeken. Nou, begrijp ik daar de lol wel van. Aan de andere kant snap jij denk ik ook wel dat ik dat... Want denk nou na, Totally Spies. Drie lekkere jonge meiden en een oude kerel die de baas is. Maar als niet per se een archetype waarvan ik denk van... Nou, daar moet iedereen goed van doordrongen zijn. Doordrongen zijn. Niet echt een fijn beeld. Hè? En zo worden wij voor de gek gehouden. Dat is even. Dus verder geen probleem. Zo. Als je het 1 keer inziet, dan snap je het wel. En wat blijft er dan over? Je hebt die buitenparlementaire onderzoekscommissie, die BPOC. Die een vader met zijn dochter. Die zijn wel goed bezig, vind ik.
En ze hebben wel een hoop bijvallers. Maar ook die beticht ik ervan dat ze wegvluchten in de details. Ja. En dat moet jij maar niet doen. Er zijn zoveel duizend bejaarden vermoord. En de moordenaars lopen vrij rond. Dat moet je stellen. Ja, dit was niet het coronavirus. Want die griepgolf die we dan hadden, die zogenaamde. En er waren al die sterftecijfers in die bejaardentehuizen. In die weken. En die piek die was heel steil. En griepgolven die komen zo opzetten. Iemand krijgt de griep. Oh jee. En dan uiteindelijk wordt er gezegd. Oh, de griep heerst. Oh, en een griep komt zo langzaam op gang. En dan zakt hij ook weer heel langzaam weg. En de vraag blijft nog steeds. Komt griep van een onzichtbaar deeltje? Het is een beetje moeilijk, weet je. Iemand is beroofd. En dan zegt de politie, ja, we denken dat het gaat om een hele kleine dief. Die je niet kan zien. Nou, die heeft het gedaan. Of is het zo dat als iemand ziek wordt. En want dat een ander, vooral ook als hij ook op zieke bezoek gaat. En dan kijkt hij zo naar die ander en die ander ligt hem zo. Oh man, die is echt. Wauw man, ik voel me echt niet goed. Oh, ik heb 39 cis. Wauw man, en ik kan ook niet slikken. Gewoon naar het toilet gaan is een hel. Ja, ik heb ook helemaal geen eetlust, dus dat scheelt dan weer. Wat wil diarree gehad, man. Ja, en dan zie je dat. En dan loop je naar buiten. En dan voel je je ook niet goed. Gewoon omdat je hebt gezien dat je beste vriend, daar gaat het helemaal niet goed mee. Ja, dan krijg jij het ook. En wat je dan krijgt, weet je, veel lichamelijke malaise. En ik wil zeggen, ja, dat is dat ene onzichtbare deeltje. Dat is een heel andere dan het andere onzichtbare deeltje. Ja, daar kan je wel over gaan beginnen. Je kan ook geloven dat wat ik zei, dat daar ook een kern van waarheid in zit. En dat als iemand ziek wordt, ja, waarom wordt hij ziek? Heel frappant, die Spaanse griep, dat had alles te maken met die periode van de Eerste Wereldoorlog. Als ik me goed herinner, was dat 1918. Dus als iemand ziek wordt, ja, het staat vrij algemeen bekend dat je mensen die in stresssituaties terechtkomen. En stress mag je zo ruim nemen als dat je maar wil. Dan worden ze ziek. Punt. Wel, als mensen niet meer lekker in hun vel zitten, dan worden ze ziek. Serieus. Al was het alleen maar omdat mensen die niet lekker in hun vel zitten, die gaan allemaal dingen doen die helemaal niet zo gezond zijn. Bijvoorbeeld heel druk. Dus elk weekend moeten we ergens naartoe. Heb je de vakantie al geboekt? Verdorie, waar blijft nou die nieuwe magnetron? Daar word je ziek van. En dat foute gedrag, dat werkt ook aanstekelijk.
waarom doe je zo druk? Ja, nou, iedereen in mijn omgeving doet zo druk. Ja. En dan krijg je die wisseling van die seizoenen. En dan, ja, dan, ja, dan, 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 dan krijg je dus een ziekte. Bij mensen die verslaafd zijn aan de drank, is dat bekend. Dat ja, als er weer eens een griep, de griepgolf is. Hè, ja, dat zijn precies de momenten waarop al die alcoholisten het extreem op een zuipen zaten. Juist die periode. Dat heeft mijn vader dan ook geleerd gekregen. Die moest dan ontwennen. Maar ja, pas op voor die momenten hè, van... Ja, van de herfst, dan wordt het koud en zo. En dan heb je ook het voorjaar wat eraan komt. En dan krijg je weer zon. De wisseling der seizoenen. En dat geeft een stress. En dan, ja, dan slaan alcoholisten, die slaan aan de hijs. Dus daar kan je het dan zien. Dat die stress is. Ja, dat is anders. En met ons gaat het hartstikke goed. Onder de 65 is ze keurig aan het dalen. Nou, tussen de 65 en de 80... Nou, zit er een... Ja, het daalt nog steeds ten opzichte van hoe het was in 1995. Hoor. Maar dan is het de... Ja, er zit een beetje een golfje in. En kijk je dan naar die groep boven de 80, ja, dan zie je dan keurige stijging. En dat is te verwachten. Want ja, je gaat een keer dood. En als je niet onder de 80 doodgaat, ja, dan moet je maar boven de 80 dood. En als het aantal mensen dat doodgaat onder de 80, als het alsmaar blijft dalen, ja. Kijk. Het komt uit de breedte of uit de lengte. Snap je? En dat is alles. Maar dit is een misdrijf. Ja, dat kent zijn weerga niet. Hè? Dit kan je niet aan de kaak stellen. Hier zit de paus achter. Of die organisatie van de paus. Er is al heel erg lang een organisatie en die vinden het erg belangrijk dat er op deze wereld een heilige vader is. Met een heilige stoel. En met sacramenten. En ceremonieën. En fraaie gebouwen. En die mensen die een grote fan zijn van die club, hè, die wonen zelf ook in hele grote mooie gebouwen. En doen ook allemaal aan ceremonieën en ja, en dus duidelijke afspraken en zo. En bakken met geld. Ze heten wel de wereldwijde elite. Maar dat vind ik een slecht gekozen term. Je moet ze noemen de Verenigde... Piep! Dat ene woord is net verwijderd. Want het woord klootzak... De Verenigde Klootzakken. In de Bijbel heten ze huis... Hedderstaf. Kijk. Ja, zo'n cursusje Hebreeuws bij Duolingo. Dat doet wonderen. Het Hebreeuws voor huis is bed. Met TH. B-E-T-H. Dus niet met een D. Maar je kan zeggen ons woord bed... Lijkt daarop. Want een bed is ook een toevluchtsoord of zo. Een beschutting.
Maar het betekent huis in het Hebreeuws. Een bed lechem. De plek waar Christus vandaan komt. Dus huis. En een lechem is brood. En wij zeggen dan Bethlehem. En jullie zeggen Bethlehem. Als bed, dat betekent huis. En dat is de tweede letter van het Hebreeuws alfabet. Alefbet. Dan heb je bed. En dan nog een keer bed. En dan lamed. En lamed, dat is de herderstaf. En dat is geen wandelstok. Maar dat is een staf. Dus ik weet niet of je ooit aan schapenhoeden hebt gedaan. Maar sommige schapen zijn stout. Dan heb je die stok. En een staf. Hey joh, loop eens door. Dat is je herderstaf. Dus dan krijg je bed, lamed. Dus. En zo staat het daar. En dat spreek je uit als Babel. En die hebben die toren gebouwd. En dat project, dat kwam er niet af. Dat was de JSF van die dagen. En die mensen die zeggen zo over, ja kijk, resultaten uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst. Of juist wel. Het betekent, kijk, we hebben toen met die toren van Babel, hè, zijn we iets begonnen en hebben we helemaal niet afgemaakt. Maar we zijn nog steeds lekker bezig. Dus dan gaan we ook de JSF beginnen en dan gaan we ook niet afmaken. En dan, want dat is een kwestie van, je gaat iets beginnen. Je maakt het niet af. En dan blijf je lekker bezig. En die luistert knettergek. Ernstig psychopathisch. En heel zielig. Vreemd genoeg. Wees blij dat je niet een van de club bent. Dat is mijn overtuiging. Je hoeft me niet te geloven, maar ik denk dat iedereen gelukkiger is dan Bill Gates. Nou, de mensen die ik ken, hè, dan. Ik denk dat die gelukkiger zijn dan Bill Gates. Of koning Willem-Alexander. Die wil je ook niet zijn. En aan de andere kant zijn de mensen in mijn omgeving en die zijn zo extreem oppervlakkig. Dat ik denk, nou, je lijkt koning Willem-Alexander wel. Ja. Nou, die wil ik ook niet zijn. Kijk, die mensen die uitvoering geven aan dit soort plannen, die zijn totaal gek, man. Dan heb je een heel armoedig leven. En wat je dan alleen maar kan opvullen vanuit de gedachte, ja, maar ik vind het leven ook armoedig. Waar is mijn jacuzzi? Ja, verdorie, ik heb niet eens een jacuzzi. Dat is een mooie uitspraak van de voormalig koningin Beatrix. Toen ze nog jong was, was ze nog prinses. Dat was een van de, hoe noem je dat, een dienstmeid. Zo. Nee, heeft helemaal een hofdame. Een van de hofdames, die was op vakantie geweest. En die was net voor het eerst weer terug. En die staat in de keuken met een paar collega's iets te vertellen. Want er was wat gebeurd op vakantie. Ja, als er verder rest niks gebeurd is, dan. Ja, nee, vakantie was leuk. En ja, wat gaan we doen vandaag voor Hare Majesteit? Maar er was wat gebeurd op vakantie. En ze moest even de verhaal kwijt. Van nou, het was even vakantie.
Zoiets als, nou, ik ben blij dat ik weer werk. En dan komt Beatrix, die komt de keuken binnen. 19 of 23, zeg maar. En die begint allemaal commando's te brullen. Hè? En dan zegt die vrouw tegen haar majesteit. Van, ja, ik kom eraan. Ik heb iets meegemaakt op vakantie. En waarop Beatrix tegen haar zei. En dan zo van top tot teen aankijken. En ze zei tegen die hofdame. Uw persoonlijke omstandigheden interesseren mij niet. Ik kom hier naar de keuken om een opdracht te geven. Zin. Ik stel het op prijs als die wordt uitgevoerd. Dat is Beatrix. En die hoort bij die clubje. Ik heb mij laten vertellen dat er een familieclan is. En die heet Octagon. De Octagon. Je hebt een Pentagon, je hebt een Hexagon. Je hebt ook een Octagon. Het Hakenkruis is een Octagon. Trek me even de lijntjes eventjes door. Dan zie je de octagon. En de spin heeft 8 poten. En over dit soort dingen denken die mensen na. Dat kiezen ze niet zomaar. Dat zijn hele technische mensen. Alleen ze weten niet wat ze doen. En in dit geval heb ik niet zo'n, zo'n wil om nou tegen mijn vader, jouw vader, onze vader. Hè. Nou, ik hang ook niet aan het kruis, dat is ook zoiets. Maar ik loop nog vrij in de rondte. ik heb nu geen zin om mijn vader dan te zeggen, o heer, vergeef het hun, want ze weten niet wat ze doen. Want dat lijkt me nogal onvergeeflijk als je zoveel pretendeert te kunnen. En je kan helemaal niks. Een beetje de mensheid, 9-11, oh, oorlog in Vietnam. Nee, we gaan nou Indonesische mensen gaan we standrechtelijk executeren. Dat was in 1946, 48, met die politionele acties. En wij doen alsof we dat allemaal heel normaal was. Maar er waren nogal wat Nederlandse jongens in die dagen die helemaal geen zin hadden om naar Indonesië te gaan. Net nu de oorlog voorbij is. En de hongerwinter overleeft. En dan de Indonesië toe. Dus heel veel jongens hebben gezegd, ja, je kan mijn rug op. Maar dat moest. En er waren er nog steeds een aantal jongens die zeiden van, nou ja, je kan mijn rug op. Ja, dan was je, weet het? In het militair recht, weet je nou? Dat je disobedient bent. Naar kamp Vught gingen ze. Serieus? Kamp Vught was een doorvoerkamp voor Joodse mensen. En andere toestanden in de Tweede Wereldoorlog. Hoe heet zo iemand nou? Die dan een soldaat die nee. Maar in principe is dat kogel door je kop. Dat hebben wij overleefd. Met kleerscheuren. Dat kan ik je wel vertellen. Het leven is geen geintje.
Dus ik zat bij een kerstdiner. Bij mijn allerliefste schoonmoeder. Ah, ik heb altijd hele lieve schoonmoeders gehad. Serieus. Nou, behalve die allerlaatste, die was een beetje moeilijk. Maar als je daar vriendelijk tegen doet, gaat het best wel goed. Maar dat was met die schoonmoeder. En die kan niet koken. En dan hadden we een kerstlunch. En dan maakte zij, dan ging ze naar de slager in een andere supermarkt. En dan kocht ze allemaal potjes. Een potje met augurken, een potje met uitjes. En eieren koken, dat kon ze dan wel. En asperges in blik. En dan ham, een lekkere ham eromheen draaien. Dat ging dan ook goed. En stukjes gedroogde worst. En een enorme pleur aardappelsalade eronder. En dan Duitse witte wijn erbij. Kijk, dan gaan we praten. En toen zat er naast mijn schoonvader aan zijn linkerkant. En hij zei tegen mij: ja, Zinny, weet je hoe het is, hè? Er schiet je zo'n Indo of Indonesiër of zo. De schiet je hem voor zijn kop. En dan sodemietert hij in dat graf. Maar dan liggen ze niet gelijk stil, hè? Dan blijven ze echt nog een tijdje dit doen. En toen deed hij de Indonesische dodendans. Van een lijk in de Indonesische modder. Met een kogel door je kop. Van een Hollandse jongen. En toen kwam er een mooie stilte. En toen zei mijn schoonmoeder: wie wil er nog een beetje thee? Dat werd ook niet meer besproken. Dat soort dingen, dat gaat ons bevattingsvermogen te boven. En is dat verstandig? Ik kan me voorstellen dat je zegt: ja, ik heb liever geen wereld waarin dat soort verhalen worden verteld tijdens een kerstlunch. Terwijl die moeder niet eens kan koken. En dan zeg ik je, nou, die aardappelsalade, ja, met die Duitse wijn erbij. En kijk, het is een lunch, hoor, dus dat moet makkelijk kunnen. Dus ik heb er niet zoveel moeite mee. Ik weet dat het gebeurt. Mijn opa heeft mij verteld dat hij 's morgens naar zijn werk liep, samen met zijn vrienden. En dat ze wel eens een lijk hebben zien zitten langs de kant van de weg. In de winter. Die man was doodgevroren gedurende de nacht. Dus. Het raadsel van Auschwitz, hoe ze het daar nou voor elkaar gekregen hebben om daar 2000 mensen per dag te vergassen en te cremeren. Dat is een raadsel. Wat vooral een raadsel is, waarom zo moeilijk doen? Zijn Joden een bijzonder volk of zo?
Ze verdienen zo'n dramatische dood met een crematie. Dan heb ik nog een vergassing. Oh ja, eerst al je kleren uitdoen. Al je kleren uit. En dan moet je in je blote bibs vergast worden. En dan verbrand. En dan 2000 per dag. Toen de schermutselingen voorbij waren, hadden ze 1 miljoen Duitse krijgsgevangenen. Hoe lang denk je dat het kost om van 1 miljoen krijgsgevangenen af te komen? Hey, bij de methode Auschwitz gaat dat met 2000 per dag. Dus heb je aan het einde van de werkweek heb je er 10.000 gehad. Hè? Ja, maar je hebt er 1 miljoen. Je hebt er 1000. Dus dat kost je dan 100 weken. Dat is helemaal niet nodig. En dat is bewezen. Ze hebben die Duitse krijgsgevangenen hebben ze achter prikkeldraad gezet. Zonder voorzieningen. Geen aandacht. Dat is helemaal niks. En mensen uit de omgeving die wisten dat die jongens daar achter die hekken zaten zonder helemaal niks. Die probeerden dan in de schemering of zo broden over het hek te gooien. En die werden doodgeschoten. Ze hadden die miljoen, ja, ongeveer 1 miljoen. Kan wat meer zijn, kan wat minder zijn. Die hebben, ja, hoe lang hou je dat vol? Water wordt een probleem. Hè? Honger natuurlijk, maar ja, je hebt ook geen bed. Ja. En, ja. Nee, ik denk 1 week. En dan bulldozers eroverheen en opruimen die rotzooi. En dat hebben ze gedaan. En onze kinderen huilen zich met de tranen. Anne Frank. En het verhaal. Waarom de Joden vervolgd worden, wordt niet verteld. Aan de kinderen. Alleen maar dat ze. Nou, de Joden moesten zich uitkleden. En onder de douche. Toen werden ze vergast. En toen allemaal naar het crematorium. En dan 2000 per dag. Zo worden wij voor de gek gehouden. Het is jouw schuld niet, het is mijn schuld niet. Niet schieten op de pianospeler, AUB. Zo. Want er is toch niks aan de hand. Ja. Morgen ga ik op sollicitatiegesprek. Op uitnodiging. Ik hoorde dat ze op zoek waren naar 20 buurtconciërges. En in de e-mail stond er dat ze 20 kandidaten hadden. Iets zegt mij dat ik de baan al heb. Want ze zochten er 20. Ja, of zochten ze 20 kandidaten. Dat kan natuurlijk ook. Ja. Dat ik dat begrepen heb. Verkeerd begrepen heb. Dus de 20 kandidaten moeten hebben. Ik zie er echt naar uit. Hier in Arnhem is een hoop gesodemieter, hoor.
Ja, vanwege mijn baan. Dus dan krijg je met andere mensen te maken. En die wonen dan daadwerkelijk in bepaalde buurten. Dit is je. Word ook auto's in de fik gestoken. Serieus. Gewoon voor de gein. En dan een rotzooi op straat. Dat is hier in Arnhem, hier in het centrum ook. En hier valt het nog wel mee. Maar graag, ja. Ja, ik zie er echt naar uit. Sjoe. Nou, vandaar dat ik allemaal lekker druk. Maak jullie maar nergens zorgen over. Want er is helemaal niks aan de hand. Doei, dag lieverds.